Help me! Hoi iedereen, leuk je weer bij Geen Aldus Games. Vandaag gaan wij weer vloggen. Waarom gaan we eigenlijk vloggen? Weet ik niet. Ik weet het ook niet. Nou, we gaan in ieder geval weer vloggen. En we zitten weer in de auto. En we staan nu in Noorderloos. Dat is bij Utrecht in de buurt bij de Starbucks. En we gaan even een lekker bukje halen. En wat we vandaag gaan doen, wat gaan we eigenlijk doen, Bo? We gaan naar de locatie van de Dutch YouTube Gathering. En dat is dus in de jaarbeurs. Daar gaan we heen en dan krijgen wij een soort rondleiding met de organisator Ilko. En er komen ook nog andere YouTubers. Sam en Wart komen nog. En, ja. En misschien andere mensen, maar dat weten we niet. Maar als je niet weet wat een Dutch YouTube Gathering is, het is een evenement wat in mei toch een plaatsvindt. Ja. En dan kan jij zeg maar toekomen en dan kan je allemaal je YouTubers ontmoeten. Kan je op de foto, handtekeningen. Het is een heel groot leuk evenement waar heel veel YouTubers komen. Wij ook. Wij ook. Wij ook, dus, we zijn er ook. Dus we zeggen het nu even eventjes. Als je het niet kent, kijk nou eventjes in het linkje hier in de beschrijving. Ik zal het even neerzetten. DETG.nl en dan kan je even alles zien. En je kan, dan kan je naartoe komen, kan je een ticket kopen. En dan kan je ons ontmoeten daar zo. In Utrecht is het. En heel veel andere YouTubers. En het is een hele leuke dag, want vorig jaar was het echt heel leuk. Ja, en ik denk dat dit jaar nog leuker wordt. Omdat het een veel betere locatie, want de jaarbeurs, ja, dat is echt de perfecte locatie. Het is mega! Dus we gaan het zien. Ja, ik ben benieuwd. Ik ben zelf ook benieuwd hoe het eruit gaat zien. Dus, ik ook. Maar nu gaan we even een bukje halen. Want we zijn al een beetje niet op schema. Dus we moeten eigenlijk een beetje opschieten. En jongens, Bo is natuurlijk 18 jaar geworden. Even handen in de lucht. Woe, woe, woe. Dus Bo kan nu ook rijden. Dus Bo gaat straks eventjes, we zijn nu ongeveer op de helft volgens mij. Dus Bo rijdt nu nog eventjes het andere stukje. Rijdt ze naar Utrecht toe. Ja. Dus dan kunnen jullie Bo zien rijden in plaats van mij. Ja. Ik vind het helemaal mooi. Wij gaan eventjes naar de Starbucks jongens. Doei. Be right back. Is het kwart voor? Ja, we zijn lekker te laat. We zijn weer te laat, jongens. En we weten nu de reden ook waarom. Het is niet door door Bo's naar Cup vandaag, maar door de Starbucks. En nee, Bo, je gaat niet met een broodje rijden. Geef hier. No. Oh, oké. Gisteren hebben we ook een kikje gegeten tijdens het rijden. Een kikje! Op hoop van zegen. Bo gaat gewoon lekker even rijden. En dan gaan we zo naar Utrecht. Maar Bo kan ook heel goed rijden, hoor, jongens. Oh, de motor gaat aan. De motor gaat aan. Dat betekent dat Bo gaat rijden, hoor. Ja, ik heb gisteren helemaal alleen gereden van Castricum naar mijn huis. Ik vond het heel eng licht op je, maar ik moet even rijden. Oké, nou jongens, here we go. Oké, nieuws. Iedereen staat op ons te wachten en wij zijn vet laat. Gast, het is pas 5:05. Oké, het is 5:05, maakt niet zo uit. Mijn mut. Ga naar de hoofdingang links. Oké. Nou, Bo, de wind ook weer. Rondleiding. Een rondleiding hebben we net gehad. Ja. We waren een beetje te laat, maar het is helemaal goed gekomen. En we staan hier ook met Jutnet! Hey, hartstikke leuk. Ik kwam me net even tegen. Of, nou, we zagen al even tijd. Ik denk van, nou, ik moet toch even wat gezegd hoor. Ja. Want, ik kijk er ook soms wel eens over, jongens. Hoor je stiekem ook. Ik ben ook een beauty. Nee, hartstikke leuk. Je moet helemaal naar Apeldoorn. Ja. Oh jeetje. En wij gaan nu denk ik nog even de stad in of zo. Ik weet niet. Sam en Bart zijn wat te drinken. Maar hartstikke leuk. Wil je nog wat zeggen? Doe allemaal een duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren. Yeah. En ook op Joy natuurlijk. Ja. Yay. Roy, wat gebeurt er? Mijn blikje heeft een gat erin. Dus ik moet nu zo drinken. Is dit nou? Gadverdamme jongens. Kijk dan. Je ziet, ik weet niet of je het ziet. Ja, je ziet het wel. Ja, ik weet niet. Nee! Doe het normaal. Doe het normaal. Hey, weet je hoe je dat doet? Nou, ja, Roy. Als je hem nu hier open maakt, nou, dan moet hij eigenlijk aan de andere kant. Moet je shotje. In één keer op hem. Oh man. Moet je doen? Ik geef de plantjes even water. Ja, dat jij weer, hè? Dan krijg je als je blikjes van 90 cent pakt in plaats van 2 euro. Maak hem open dan. Want als je hem tot daar drinkt, dan komt het gewoon goed. Hele filmception. Hij doet het al. Zo, hij doet het al. Hij is gemaakt. Nou, we zijn beland bij de. Wat nou? Bij de parkeerplaats, kaartjes, parkeerautomaat, ticketmachine. Dat, en we zijn precies echt 2 uur hier of zo. Hoi Sam. Hey. En we gaan nu. Oh, wat gaan we nu doen? Naar huis. Gaan we naar huis? Nee, hoe is normaal? Mijn muts is weg! Mijn muts wordt gejat. Oh, kijk nou, hoe swagger. Oh my god. Yo, represent. Doe hem eens mooi op. Even mooi opzetten. Nou, helpt papa Bart altijd mee. Papa Bart, ah.
Ik vind het met zo kut, hè? Kijk, mijn haar is gewoon daar te lang voor. Ja, dat kan in principe wel. Oh, ik heb er nog een hele charmante foto van vroeger. Oh. Ja, voor New York moet je wel een okay. Zo, helemaal goed. We gaan naar de auto nu. En dan... Oh. Oh. We gaan nu naar de auto, mijn muts zit niet en alles. Maar we gaan even ergens eten of zo. We gaan naar New York. We gaan naar... Oh ja, maar dat gaan we ook bijna. Maar dat is pas over 12 dagen. Oh, dat is over 12 dagen. Oké, okay, nou. Helemaal mooi. Mijn huis is heel mooi nu zo. Ik denk dat ik er zo. 1000 blauwe duimpjes gaat gewoon scheren. Shot, nee, echt niet. Je mag niet scheren. Gaat hij niet scheren. Jongens, jullie moeten een beetje dichtbij met me doen, want... En we gaan rijden. Waar gaan we heen, jongens? Naar de begels en beens. De begels en de bonen. Lekker hoor. Een boot rijdt. Helemaal mooi. Bo, actie! Ja, joh, ik denk dat we allemaal doodgaan. Ik denk serieus dat we doodgaan. Kijk, hier, dit heb je het al. Ik denk serieus dat we doodgaan. Nee, dat gaat niet gebeuren hoor. Oh. Vertrouw je mij als ik rij? Nee. Als het avond is, niet. Oh nee. Gooi vergeet zijn licht aan te doen, had ik gehoord. Optie! Ik heb net even mooi geparkeerd en Sam die gleed net uit terwijl hij iets wou tegenhouden of zo. Dus we lopen nu in de parkeergarage en mijn iPhone is afgepakt. Doei, jongens. En we gaan nu even naar de bagels en bonen. Dan gaan we bagels en bonen eten. Koffiebonen. Dus ik heb er zin in. Pas op. Jullie er ook zin in hebben? Pas op een auto, wat? Dat kan ik niet. Hoe? Ging helemaal fout. Dat dus. Roy, even doen. Hier, wat moet ik hier nou mee? Je moet het plantgrond doen. In Bartjes, ja. Ik dacht dat je iPhone gooide. Dat zal wel zo hard lachen. Oh, dat is wel een vet auto, kijk Amerika. Zo, die is zo lang, hè. Kunnen jullie niet uit, waar lopen we hier naartoe? Kijk jongens, dat is echt een lijkwagen daar. Doe eens normaal. Dat is echt een lijkwagen. Mijn wagen. Nou, ik heb weer een lol gehad vandaag hoor. Ik weet niet hoe vaak we het hebben gezegd, maar we gaan naar de bagels en bonen. Yeah. Oh, bonen gaat met een flesje iets doen. Even turnen. Oh, Bart gaat even turnen. Heb je verkeerd niet mee? Waar de hel zijn we? In Utrecht. Oh, grapje. Plot twist. Oké, daar is de gevangenis. Nou Roy, we kunnen je gelijk achterlaten. Kom je mee? Ik ga naar de gevangenis, jongens. De ballen, hè. Jongens, de game videos komen niet meer. Bo neemt over. Bo neemt 4 videos per dag op. En ze moest lachen. Ja, Bo. Waar gaan we heen? We zijn in de Hoge Hiemstraatplein. En dit is een hand van Sam. Hoi, waar gaan we heen, jongens? Ik heb geen idee. Ja, weet je, Bart zei dat hij naar Bonen en Bijkstraat. Wat hebben jullie gedaan? Kijk wat jullie doen. Oh, nu zie je ze beter. Kijk nou! Dat is goed! Sam is aan het filmen. Jongens, dit is een behind the scenes van die vlog. Wat mooi. Oh, kijk, ze zitten hier ook. Hallo, cuties. Nee, ik eerst. Godverdomme, hij jat ze. Oh, jee. Maar jongens, waar gaan we heen? Hebben we het nog niet gezegd in de vlog? Ga naar de... op bagels en beens. Hebben we zo vaak gezegd? Ja, ik heb het ook zo vaak gezegd, bro. Dat is niet normaal. Weer slapen, hè? Jongens, ik weet niet hoe we lopen, maar we lopen een beetje verkeerd, denk ik. Want we zijn nu opeens in een straat waar mensen wonen. Nou, ik wist het niet, hoor. Dit is echt heel raar. Dit zie je bij YouTubers altijd. Echt oh my god, die allemaal cameraatjes. Want Sam die voelt me ook te filmen. Dit is Sam die parkeert. Oh, is dit Sam die parkeert? Oh, nou, ik heb geen... Jongens, we zijn al bij winkel. Winkeltjes bij huizen. Maar we zoeken de bagels en de bonen. Bo, waar liggen de bagels op de grond dan? Hey Bo, waar zijn we? Oh wacht, dat hebben we al heel vaak gezegd. Ik ga het niet nog een keer zeggen. Maar iedereen is hier heel erg. Zo mobiel bezig. Hoi. Ik niet meer hoor. Nee, ik ook niet meer. Nou, nu is mijn mobiel. Mobiele inleveren jongens. Mobiele moeten we inleveren. Moet je nou kijken? Van groot naar klein. Van groot naar klein. Naar klein. We gaan. Damn. Zo. Jee. Bo is de sociale hier. Ja, ik heb heel goed op
Nou jongens, we hebben lekker gegeten bij de Bekelse Beans. Vonden we het lekker? Ja! Ja! Om, nom, nom. En boven vond het niet lekker, want die Boven vond het lekker! Ja, dat zou ik wel doen. Boven vond het lekker? Ja! Pio, ik heb gewoon een assistent jongens, voor het vloggen. Yeah! En we gaan nu even Sam en Bart dumpen. Nou, grapje! Grapje! Nee, die gaan we eventjes heel lief afzetten. Lijkwagen! 20 punten! 20 punten! Bonuspunten! Wow! Wow! Kijk hoe dichtbij jongens! Kijk hoe dichtbij je staat! Ja, maar Bo is ook niet zo groot. Nee Bo, ik vind dat je het goed hebt gedaan hoor, zo kan je er makkelijk bij. Gewuppen. Als je nou even achteruit rijdt en naar die andere gaat. Jullie boos worden. Nee, ik ben niet boos. Je bent zo fucking boos! Nee Bo, we houden allemaal heel veel van je. Kijk, veel beter Bo! Oh, dat is heel mooi. Yay, we mogen uit de kooi, we zijn uit de gevangenis. Nou, we hebben de jongens afgezet, Bo. En dan gaan we nu weer naar huis toe. Hoe lang moet het rijden? 51 minuutjes. Nou, dat gaat helemaal goed komen. Alleen, we gaan nu een beetje bed, want we staan in de fucking file. Doe eens normaal. We staan niet in de file, maar we staan wel voor een heel lang stoplicht. Ja. Echt heel lang. Het redt. Dus nu gaan we weer lekker naar huis toe en dan ga ik thuis lekker slapen. Ik wacht op de reactie. Ik wacht erop. Oh, wat erg. Oh my god, Bo ging ook wat te snel rijden. Is niet goed hoor jongens. Ik ging heel snel rijden. Oh. Hij doet het. Kijk maar naar dat bedrag. Als hij vol is, heeft hij een tikje. Tik. Dan mag ik stoppen met tanken. We gaan nu lekker zien hoe het geld er al dag is geschreven. Leuk hè? De euro's vliegen nu in die auto. De tank is nu vol. Even aftappen. Zo. De tank ging terug. Komt dicht. Nu mag dit dicht en zijn wij klaar met tanken. En gaan wij weer de auto. Zo. Piep, piep, piep. We zijn weer de vlog voor vandaag en we hebben niet te veel gevlogd op de YouTube gathering. Nee, daar niet, want het was ook meer een rondleiding en sommige dingen mogen jullie ook geen eens zien. Maar houd er rekening, dit was niet de YouTube gathering, maar dit was een rondleiding voor ons hoe het eruit gaat zien. Dus de YouTube gathering zelf is op 23 mei? 23 en 24 mei volgens mij. Ik weet het, is heel erg dat ik het even niet meer weet, maar het linkje daarvan zal in de beschrijving staan. En als je nou nog een ticket daar voor wil, het wordt echt mega groot. Het wordt echt heel leuk. Je moet echt... Oh man. Zoveel YouTubers en ieder wat wil. Precies, het wordt echt heel erg leuk. Dus als jij nog geen ticket hebt, weet even zeker dat jij een ticket koopt en we worden niet gesponsord of iets betaald om dit allemaal te zeggen. Want we willen graag jullie ontmoeten. Ja. En daarom zeggen we het. Ja. Oké. Okay. We gaan de vlog afsluiten. Ik ben thuis. Dus Bo, dankjewel voor het afzetten. En dan gaan we nu ophangen. Doe een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En als je het niet leuk vond, doe dan eventjes nog steeds. En hopelijk vond je de vlog leuk. En laat even weten wat je ervan vond. En dan zeggen wij nu de ballen. Doei doei.